Dag kijkers, morgen start een prospectieonderzoek archeologie op de site waar IKEA Hasselt gaat komen. Het Hasseltse Boerenkrijgcomité is er zeker van dat er wat gevonden zal worden. Want net in die weilanden stierven in 1798 600 boeren in hun strijd tegen de Franse bezetters. Vandaag krijgen de toekomstige omwonenden van IKEA Hasselt post. De Zweedse meubelgigant zegt morgen te starten met een prospectieonderzoek archeologie. Doel is nagaan of het terrein archeologisch materiaal bevat. Sommige bewoners zijn daar zeker van. We gaan ervan uit dat er iets gevonden wordt, inderdaad. Achter mij ligt hier eigenlijk het slagveld van de Boerenkrijg, die hier heeft plaatsgevonden in 1798. Dat is een strijd geweest eigenlijk van de inwoners van Vlaanderen tegen de Franse overheersing. En de laatste strijd is hier van achter geweest in Hasselt, ter Hilst, waar ongeveer 600 doden gevallen zijn. En waar dat toch wel 6.000 tot 7.000 boeren gevochten hebben eigenlijk voor de rechten van de Vlaamse burger. Er is nooit naar gezocht, maar Clerings weet welke sporen zullen opduiken. Bajonetten of geweren, kogels. Het is altijd zo mooi beschreven, want het is een gevecht geweest met pik en houweel en met seissen. Dus vandaar zijn er misschien ook sporen te vinden. Van slachtoffers zelf, dat weten we niet, of daar iets van te vinden zal zijn. Het zijn uiteindelijk gemengde gevoelens. Uitkijken naar graafwerken van een project waar je bezwaar tegen hebt. We zijn als buurt niet zo gelukkig natuurlijk met de komst van IKEA, omdat we hier toch een heel mooi groene achtertuin hebben. Die gaat verdwijnen. En een van de bezwaren die we ingediend hebben was onder meer de archeologische betekenis van deze site. De betekenis van deze plaats voor Hasselt en de betekenis van deze plaats eigenlijk in de geschiedenis van België. Uiteindelijk delfden de boeren op 5 december 1798 in Hasselt het onderspit tegen het Franse leger. Het einde van de Boerenkrijg.